united we stand, divided we fall. And if our back should ever be against the wall, we'll be together, together, you and I. For united we stand, divided we fall. And if our back should ever be against the wall, we'll be together, together, you and I. Ik ben Rini van der Bie en als burgemeester van Moordrecht wil ik de Molukse gemeenschap van harte feliciteren met het 40-jarig bestaan van de wijk. Toen ik hier ruim 5 jaar geleden kwam, was er ook een feest, 35 jaar wijk, alleen dat is toen nog wat langs me heen gegaan. Het was een groot succes, zeker voor de Moordrechtse Molukkers zelf. Nu is het motto, we hebben een verjaardag te vieren en voor dat feest nodigen we onze buren uit. Een goed motto, want hoewel we in Moordrecht al lang gewend zijn aan onze gemengde samenstelling van de bevolking, valt het mij toch vaak op dat we elkaar niet echt goed kennen. Ik vind dat de Moordrechtse samenleving zich kan verrijken. Bij de viering van het grote Moordrechtse millenniumfeest, Moordrecht 2000, is gebleken dat dat ook kan. Veel waardering en enthousiasme, maar ook begrip voor de dramatische situatie op de Molukken. Dat ontstond dankzij de deelname en het optreden van een groot aantal Molukse culturele groepen. Voor de lekkere hapjes stond men toen in de rij. Dat was Moordrecht 2000, een feest met een hoge culturele kwaliteit, een feest van, voor en door heel Moordrecht. Nu 40 jaar wijk. Eigenlijk zou de wijk veel meer gezien moeten worden als een gewone wijk, met een bijzonder kenmerk. Er wonen uitsluitend Molukse mensen die zich daar thuis voelen, lief en leed met elkaar delen en individuele problemen middels familie, dorpsoudsten en kerk zoveel mogelijk vanuit de traditionele culturele waarden en normen worden aangepakt. Er wonen steeds meer mensen buiten de wijk, in Moordrecht of elders. In de toekomst zal die ontwikkeling doorgaan. De veranderingen die gaande zijn, hebben zijn weerslag op de wijk. En van belang is dat het risico van een zekere isolatie geen negatieve invloed krijgt op de bewoners van de wijk. Daarom is het nodig dat niet alleen onze Molukse inwoners zich thuis voelen in de wijk, maar dat ook niet-Molukse dorpsgenoten kennis kunnen nemen van wat zich daar afspeelt. De georganiseerde activiteiten van de afgelopen maanden hebben daartoe al een bijdrage geleverd. Een bekende Nederlandse uitdrukking is: het leven begint bij 40. Nou heeft de wijk al een hele geschiedenis achter de rug. Met een tot voor kort actieve wijkraad is in het verleden, en dat was niet altijd makkelijk, heel veel bereikt. Na de overdracht van de wijk door het Rijk aan de gemeente en de renovatie is er veel en intensief contact geweest tussen de gemeente en vertegenwoordigers van de wijk. En voor het organiseren van activiteiten is er ook een goede samenwerking met de gemeente. Het leven begint bij 40. Je bent dan nog in de kracht van je leven. En als dit feest een aanzet is om de relatieve geslotenheid van de wijk met inachtneming van de specifieke positie te doorbreken, dan is het feest dubbel de moeite waard. Kennis nemen van elkaars opvattingen. Kennis nemen en genieten van elkaars cultuur en feesten. Kennis nemen van elkaars geschiedenis, hoe pijnlijk die ook is. Uiteindelijk verrijkt het delen van al die emoties de gemeenschap van Moordrecht. En ik weet uit eigen ervaring hoe waardevol dat in de samenleving is. Verdraagzaamheid in een pluriforme Moordrechtse samenleving. Dat is waar ik als burgemeester voor sta, maar waar we met elkaar aan moeten werken. Toma Hassa, volhouden, zoals Molukkers zeggen. En deze video zal daar zeker een positieve bijdrage toe leveren. Ik heb hier een foto van het Westeinde met gezichten op de KVT, met de toren en de oude fabriek. We kennen allemaal dan de KVT, maar voordat de KVT er stond, was daar een steenplaats, waar de bekende gele ijzersteentjes
gebakken werden. En als je kijkt naar de oudere huizen van voor 1900, dan zie je dat de meeste huizen in Moordrecht nog van die ijzersteentjes gebouwd zijn. Deze foto is ook een foto, een luchtfoto vanaf de IJssel. Op de voorgrond is dus heel duidelijk de KVT te zien. En daarachter zie je dus eigenlijk het weiland waar de wijk later gebouwd zou worden. Hier is de boerderij van Havenaar. En dat gedeelte daar is van Boer Bos. En op dit terrein is dus eigenlijk de wijk gebouwd. Today it's my turn, oh Lord, to do what you ask me. Will you please prepare me to help my enemies when they have trouble? Because what you mean to me, also you mean the same to them. Your words have told us people what our duty is in this world. So we all have to prepare us to do what God had concluded. Because what our Lord had told
kecil besar. Kami berjalan ke kiri dan ke kanan bersengaja rame-rame kayu. Sambil menyanyi bersuka berteman, baik kecil besar. Kami berjalan ke kiri dan ke kanan bersengaja rame-rame kayu. Sambil menyanyi bersuka berteman, baik kecil besar. Beda ini menyatu di tumi, campur berkasar dengan ciri padi. Itu makanan anak-anak Maluku. Tumi-tumiran di kuah berbeda di sebalik dua, rasa satu mau dua. Beda dingin, banyak tumi-tumi, campur berkasar dengan ciri padi. Itu makanan anak-anak Maluku. Tumi-tumiran di kuah beda dingin sebalik dua, rasa satu mau dua. Tumi-tumiran di kuah beda dingin sebalik dua, rasa satu mau dua. Toma maju, berawal
kenalkan di udara. Terima kasih. Forward, horse. Afdeling. Halt. Resom, keer! Forwards, mars!
Stichting Hoamo is opgericht, meen ik, in 1973. Uit noodzaak eigenlijk, omdat honderden jongeren hier in Moordrecht geen honk hebben. En rond die tijd, na Wassenaar, middelen en faciliteiten door de Nederlandse overheid geboden werden om een stichting, lokale stichting in het leven te roepen om in die behoefte te voorzien. En dat is hier ook gebeurd. Voor iedere activiteit werd er toentertijd een sectie in het leven geroepen. En iedere sectie heeft natuurlijk zo'n clubje die dat runt. We feel the love inside us.
world around us, move in every high direction, surely be the best. So happy together when we share one thing in common. So happy together when we got one thing in common. So happy together, happy together. Every time this memory turns me on, every time I think I'm feeling down, every time this memory turns me on, turning me on. So happy together when we share one thing in common. So happy together when we got one thing in common. So happy together, happy together. Every time this memory turns me on, every time I think I'm feeling down, every time this memory turns me on, it's turning me on. Bapa kami di dalam sorga, Engkaulah batu karangku, di dalam langkah kehidupan, selalu